En hier zitten een paar ribbeltjes. Ja, heel mooi keurig glad tasje. Spiegeltje erin voor je lippenstift bij te werken. Wat gaan wij doen daar? Jong gedaan. Wat je nog ietsje kijken of zo? Hé? Ja, lieve vriend, ik ben er weer helemaal klaar voor. Mijn haar weer in het geleed. Ja, als je bezig bent, gaat het ook weer toch door de war. En ik moet straks door de harde wind heen. Dus ja, dat zit toch weer door de war. Ik kan er niks aan doen. Het is nog helemaal het Hollandse weer. Grijs, grauw, hier en daar een bui, lokaal. Het heeft hier al wel geregend, maar om de vijf plassen. Maar ik heb het niet zien regenen, nee. Maar in ieder geval, ik ben er klaar voor om weer naar een nieuwjaarsreceptie toe te gaan. Dus ja, we zullen beleven. Ik moet enkel nog eventjes nog wat nuttiger, want ik ben niet... Nog steeds niet helemaal in orde. Nee, het wil niet. Het wil maar niet. Maar ja, ik kan er ook niets aan doen. Iedereen loopt te kwakkelen, geloof ik. Hé, Rijke, dat is mijn tas, daar blijf je van af. Die moet ik zo meteen mee. Is mijn enveloppetasje. Ik weet niet of jullie dat zo zien. Even kijken. En hier zitten een paar ribbeltjes. Ja, een mooi keurig glad tasje. Spiegeltje erin voor je lippenstift bij te werken. Nou, en er zit er nog een klein vakje in om daar je lippenstift in op te ruimen of zo. Maar mijn telefoon gaat er straks in. En ik mijn sleutels van mijn mannetje gewoon mee of zo. Nee, ik heb gewoon mijn normale jas aan. Ik doe niet een speciale jas aan, want daar is het weer niet naar. Doe niet mijn bondjasje aan die ik met Karin haar trouwen aan had. Nee. En ik heb ook dat tasje niet bij me die ik toen had. En ik heb ook niet die jurk aan die ik toen had. Maar mijn telefoon gaat er sowieso in. Dus ja, die moet je toch bij de hand houden. Daar hebben we weer het pakket bezorgen. Ik dacht dat zo dicht op mijn deur. Erg hè? Ja. Ik had een pakketje besteld vorig jaar al, dat is gisteren aangekomen. Maar er was een miskoop van de eeuw. Ja. Er was een koffertje, maar geen inhoud. Ja, wel een inhoud, een bescherming inhoud voor iets wat erin hoort. En datgene wat erin hoort, wat erin kan, dat heeft Karin wel. Ja. Dus jij, ik weet het ook niet hoor. Maar oké, het zal misschien dat zij het koffertje kan gebruiken voor weet ik veel wat. En ja, ik ga er dan voor sparen, ook voor zo'n apparaat. Het was over de 100 euro, maar ik zag hem gepresenteerd staan op internet voor nog geen 19 euro. Ik denk zo, ik ben een dief van mijn eigen beurs als ik er eentje bestel van over de 100 euro. Hé, je zag hem zitten in die koffer. Ja, ik krijg alleen naar die kop. Maar ja, dat is weer... Ik kan geen Engels, maar wie kan er meer geen Engels? Ook Karin kan niet goed Engels. En dat lukt haar wel. En mij lukt het niet, ja. Die heeft weer een man die het wel kan. Had ik ook, maar die is heen gegaan. Ja, die kon ook heel goed Engels. Maar oké, lieve vrienden, ik zeg geniet van jullie dag. Ik kom natuurlijk uiteraard weer naartoe. Als ik zo meteen wegga, dan, want ik neem ook het in mijn mandje van de rollator neem ik een soort met bedje mee voor Rijka. Dat ze daar even ook rustig in kan blijven liggen, als ze dat al wil. En ik ga eerst een rondje lopen, maar voordat ik weg kom ik nog even terug. En als ik weer thuis ben van de receptie, kom ik ook weer terug. Ja, ze zeggen tot later, doei! Ja, lieve vrienden, ik was helaas vergeten voordat ik vertrok naar de receptie toe om eventjes nog terug te komen. Maar ik ben er nou wel. Ja, ik ben helemaal verwaaid, want het waait weer knap, het stormt zowat. En ik had op de terugweg en geen muts op, want het regende nou niet. Dus dan vind ik dat ook niet nodig. Nee, de heenweg wel, op de terugweg niet.
Rijka heeft het tot zover voorbeeldig weten te gedragen. Ze heeft in mijn mandje van de rollator gezeten, want ik had haar bedje, laat maar zeggen, mee voor erin. En ze heeft zijn enkel één keer gegrond op een heel klein meisje van 3 jaar, geloof ik. Maar die was ook te druk. Ik dacht dat ik zelf gek werd, maar ik niet alleen, meerdere. En het kind werd ook niet eventjes tot kalmte bedaard door de moeder. Als het mijn kind had geweest, had ik het wel gedaan, maar wie ben ik? Je eigen ook weer te gedragen als je ergens bent. Wat gaan wij doen daar? Jong gedaan. Wat je nog ziet je kijken of zo? Hé? Ga je televisie kijken of zo? Piekeboe! Ik zal zo de televisie aan doen hoor. Ik kan je televisie kijken als je het wil. Enkel, ja, ik kreeg natuurlijk weer wat mee. En of het dan zo, ja, lekker is anders. Maar ik heb het wel gedronken. Het is wijn, maar alcoholvrij. Ja. Juist. 0% red wine. Alcoholvrij. Dus ja, die kreeg ik weer in mijn maag gesplitst van alsjeblieft neem me mee. Nou ja, ik zeg geen nee. Vind ik ook weer zo onbeleefd. En ik heb daar ook ervan gedronken. En champagne ook zonder alcohol. Het is allemaal op kinderbasis. Ja, het mag daar helemaal niet. Nee. Bang dat die erin dronken wordt. Nou ja, dat heb je zelf in de hand als je daar al werkt. Het is zoveel schenken en niet meer. Punt. Klaar. Als het stop is, is het op. Zo is dat. Maar oké, ik ga me zometeen ook omkleden. Dit weer uit en mijn werkkleding maar weer aan. Althans, mijn andere kleding. Dan als ik uitgerust ben, want het was zo druk. En ik moet dat eerst even van me afzien te zetten. Niet dat het druk was qua hoeveelheid mensen. Want dat viel me nog tegen, dat er wat weinig opkomt. Maar hoe druk de mensen waren, hoe druk die kinderen waren, het was een verschrikking. Ik heb dat nog niet eerder meegemaakt, zo druk. En dat is ook niet leuk. Je moet schreeuwen om elkaar te verstaan. Nou, dat vind ik niet nodig, weet je. En dan is, oh, Ewin, die zit ook boven de leuning. Zien jullie haar? Ja, toch? Ja, moet dat te zien zijn? Ja. Dus ja, ik ga me zo meteen ook even lekker omkleden. Eerst even een bakje koffie maken, dan omkleden. Ik heb de koffie in de tussentijd afkoelen. Neem ik gelijk mijn floppentasje mee. Die is dat ook weer opgeruimd. En die kan in de koelkast zo meteen. Ze zeggen lieve vrienden, geniet verder van jullie namiddag. Het is 17:21, dus het is nog namiddag. Voor straks smakelijk eten en tot vanavond. Doei! Nou, zoals jullie zien ben ik alweer omgekleed. Gewoon weer een setje aan, een oud dingetje. Ik ben ook alweer druk bezig met de kerstversiering weg te halen. Die is leeg, dat hangt er altijd in. Dat heeft niks met de kerst te maken, zoals engeltjes. Dat heet het hele jaar door. De maan heet het hele jaar door. En de ster heet het hele jaar door. Dat laat ik altijd gewoon hangen. En de zon, die heet ook het hele jaar door. Slinger is daar weg. Tot daar aan toe. Dus ik leg daar. Moet ik dat weer uitmaken. Dan kan de trap daar weer naartoe. Ik kom verder. Ja, toch? En dat moet ik dus allemaal nog. Hier boven is het ook weg. En dan langs de bocht daar. Dan moet ik deze hoek weer vrijmaken. Ja. Dus. En dat is het laatste wat ik doe. Ja, eerst de rest weg, dat we vitrage ook voor de ramen kunnen, net zoals daar in de keuken. Ja. Moet ook, dat is tenminste ook netjes. Ja, en een soortje afwas, dat weet ik. Maar wat gaat er voor, wat heeft de prioriteit? Nou, die kerstboom weg. Ja, weg ermee. Ik doe het andere jaar wat minder hoor. Ja. Ik vind het wel gezegend, ik ben niet even de jongste meer, nee toch? Maar het maakt niet uit, als ik nou hulp zou krijgen, ja, er woont er nog een vlogger hier in de buurt. Die mag me komen helpen hoor, en niks aan de hand. Nee, kom maar. Koffie staat klaar, je kunt nog eten krijgen ook. Ja. Dus ja, altijd leuk. Dus ik ga verder met die banaan en
zou ik zeggen, tot straks maar weer. Ja, lieve vrienden, ik heb al heel, heel wat gedaan. Al zeg ik het zelf. Ja, oké, die kerstverlichting brandt allemaal nog, maar dan moet ik weer verklimmen, et cetera. Dat komt nog wel even, want ik ben daar dus nog niet klaar. Maar, jullie weten dat ik in de keuken ben begonnen. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Daar hangt dus op het straatje, dat had ik gisteren allemaal gedaan. Slingers zijn weg, die klokken zijn weg, die tak is leeg. Die slingers heb ik dus daar helemaal al weggehaald. Ja, dat daaraan toe helemaal. Daar ben ik geweest. Oh. Nou, dat moet ik dus nog doen. Dat zien jullie daar hangen. Nou, en dan zo het hoekje om. Ja, en dan de kast nog. En daar. Nou, en de vitrage heb ik ook al hangen. De ramen zijn gelapt. Dus ik vind dat ik uitstekend mijn best heb gedaan nadat ik terugkwam van de nieuwjaarsreceptie. Ja, dus ik vind het helemaal goed en stormen hier. Je houdt het niet voor mogelijk. Ik kreeg amper die deur open. Die moest ik met twee handen open doen. Dus als ik straks met Rijken ga te lopen, nou, het is houden en keren. Ja, nou ja, ik kan er ook niks aan doen. We doen dat gewoon, hè meisje? Ja. En ik zou zeggen, lieve vrienden, proost en op onze gezondheid. Nog steeds lekker glühwein. Maar niet heet, niet warm gemaakt. Nee, ik vind dat lang niet zo lekker dan koud. Maar oké, maakt allemaal niet uit. Kan het... Nee, ja, is het glühwein, ja. Dat is even bedenken, dat ik het al gepakt heb, de glühwein. Dat is gewoon lekker, ja. En Rijker ligt lekker op de bank. Lief hè, klein opie-dopie. En Ewen die ligt hier al. Die is ook zo lief. Oh, wat is je mijn meisje? Oh ja? Wat is dikkie hè? Ja. Maar oké, lieve vrienden, ik ga weer verder, want ik werd eventjes uit Facebook geknald. Dus gaan we er even opnieuw in. Hij liep even vast. Ja, kan het gebeuren. Dus dat gaan we eventjes opnieuw doen. Daar was ik weer. Dus dat komt ook wel weer goed. En ik zou zeggen, geniet nog verder van jullie avond. En vooraf jullie zo meteen naar bed toe gaan, zou ik zeggen. Welterusten, met mooie dromen. En gezond weer uit je bed zien te komen morgen. Ja, want anders dan kom je er niet in. Nee. En geniet van je dag. Kijken wat die ons weer brengen mag. Ja toch? We zeggen tot dan. Doei!